Wis. Ik heb wakker gelegen. De hele tijd moest ik aan je voorstel denken. Ik ga werken in het vreemde. Ja? Ja, het zegt me wel iets. Maar is het daar wel veilig? Ik heb me wat ingelezen, ik heb wat opgezocht en vorig jaar is daar nog een brandbom ontploft. In de metro, geloof ik. Maar het geld, oh, dat geld. Ja, dat is een schoon vooruitzicht. Dat ga ik niet ontkennen. Dat is meer dan we hier ooit bijeen krijgen. Maar ik heb ook met Olaf gesproken en hij vertelde me dat we meer dan eens in een kamionet zullen moeten slapen. En dat ze ons niet altijd graag gaan zien komen. Maar dan denk ik aan die uittocht vorig jaar. Jij en die stoet van bouwers en die lange, lange, lange rij kamionetten. Klaksoneren en zingen en wij zwaaien van op dat plein. En ik weet, het is maar voor een enkel, ja, een aantal maanden, één bouwseizoen. Maar wat als ik het werk niet aan kan? Wat als mijn handen niet mee kunnen? Gelukkig heb jij al wat ervaring. Misschien kan je me al wat dingen leren. Rick, het idee te vertrekken beangstigt mij ook, maar wint me tegelijk op. Eén seizoen zoeken. Ik maakte het vorig jaar al mee. Vertrekken met de mannen, de bouwwerven overspoelen. We zijn er samen, houden elkaar recht. Door werken groei je. Door werken word je man, Rick. En die nieuwsberichten. Nieuwsberichten moet je niet altijd geloven. Aanslagen, die zijn er toch overal? En eigenlijk is het daar niet zo anders dan hier. Enkele euro's rijker, enkele graden warmer. Nu ik nog jong ben, wil ik het beste uit mijn handen halen. Nu moeten we het doen. Kunnen dromen van een vrouw, kunnen genieten van de liefde. Het is een avontuur en bij avontuur hoort angst. Maar bij angst hoort beloning. En die zal groot zijn. Weet ook, we drinken samen, lachen samen, zingen samen. Ik hoop dat je met me meegaat. Het is altijd wij drieën geweest. Jij, ik en Lida. Als ik vertrek, wil ik daar minstens twee van maken. Want alleen ben ik pas echt ver van huis. Maak u geen zorgen, maak u geen zorgen, Wis. Alleen laat ik u niet vertrekken. Ik ben bang, ik ben echt bang, maar de angst om dit met jou te missen is groter. Dit jaar wil ik niet die wuivende jongen op het plein zijn. Dit jaar wil ik mee zingen.
als een van de mannen. En geen liefde zonder geld. Geen brood zonder inspanning. En het gevaar, dat neem ik er dan maar graag bij. Aan mijn moeder, heb ik het nog niet verteld. Je weet, sinds de dood van vader heb ik het niet makkelijk gehad. En ik weet niet goed of ze klaar is om nog een man te zien vertrekken. En Lida. Hoe denkt Lida erover? Ze is altijd zo stil als we het over de Bouwers hebben. Afwezig, ze luistert van op een afstand. En dat zal ik zo ongelooflijk hard missen. Die gesprekken met ons drieën. Jij, Lida en ik. Onder de lindeboom. Net buiten het dorp. Rick. Lida zwijgt. Ze weet wat er moet gebeuren. Doet zoals elke jonge vrouw die in dit dorp volwassen wordt. Berusten en opgroeien. Ja, ik zal haar ook missen. Een zus is als je vader en moeder tegelijk het eindpunt van je familie waarin je iedereen achterlaat. Maar goed, ik weet dat het moet. En het tweede seizoen wordt het makkelijker. Dat zal je volgend jaar ook wel beseffen. Dat geldt ook voor je moeder. Lubelski is op sterven na dood. En willen we hier een toekomst, dan moeten we vertrekken. Soms is de enige manier om een vlam gaande te houden, even op afstand knisperen. We nemen de kracht die in Lubelski in onze armen sloop en ruilen die in voor het geld. Geld dat ons dorp kan doen terugkeren naar de jaren van graan en voorspoed. In België zijn wij nog welkom, want wij weten wat zwoegen is. Hoe doe je het toch? Altijd dat zelfvertrouwen. Dat precies weten waar je naartoe wil. Zo zonder vragen, zo zonder twijfel. Ik hoop echt uit de grond van mijn hart dat ik dat zelfvertrouwen en dat vuur ook kan vinden. Want ik wil eens iets in mijn eigen handen nemen. Ik wil bouwen. Steen per steen, huis per huis. Maar ik ben wel zeker dat ik het wil. Geld verdienen. Grond kopen. En van een meisje een vrouw maken. Van een meisje mijn vrouw maken. Daarvoor wil ik dit koude dorp maar al te graag verlaten. Kan je niet op voorhand. Je hebt er een afscheid voor nodig. Maar goed, het is geen eeuwigheid. Eén seizoen, maar toch. Het idee dat ik de geur van mijn moeder, mijn zus, mijn hond, de rivier en de linde even niet zal ruiken, rekt de tijd meer dan nodig. Maar goed, we zijn met twee, mijn vriend. Met drie, als we er de Lada bij rekenen. Drie zielen. Drie dorpsgenoten in een grote volksverhuizing.
drie onafscheidelijke zielsverwanten in een stroom van hardwerkende bouwers die de wereld intrekken. Lubelski neemt de werven over, geen bestondstop die dat tegenhoudt. We gaan huizen bouwen, want dat kunnen we. En als we daar genoeg huizen gebouwd hebben, dan poten we hier elk een eigen paleis neer. Ik probeer zo weinig mogelijk aan thuis te denken. Hoe minder vlot ze Lubelski kunnen uitspreken, hoe dichter we bij onze bestemming zijn. Maar wie is... Het weegt. Heimwee besluit me. En behoorlijk agressief. En ik herken ze bijna niet meer, onze mannen. Bij elke grens die we oversteken, verliezen ze een beetje schaamte. Hoe ze gisteren pint na pint na pint achterover goten. En stonden te dansen op die tafels en op die muziek, Vlaams denk ik. Ik heb er moeite mee. Olaf, mijn eigen buur, die herken ik niet meer. Die handen onder die rokken van jonge meisjes. Alle fatsoen is verdwenen. En ze hadden ons een warm land beloofd. een warm land. Heb je al eens naar buiten gekeken? Heb je al eens gevoeld? Goed dat wij weten wat als strenge winters zijn. Want zolang het bij dit soort vriestemperaturen blijft, dan blijf ik werken. Dan blijf ik stenen en cement sleuren. Dat kan ik. Riek. Beter dan je te wentelen in heimwee, zou je moeten drinken. Niet om thuis te vergeten, maar om te beseffen dat we helemaal niet zo ver weg zijn. We drinken om de herinnering levend te houden. We zingen opdat we iedere ochtend zouden ontwaken met de muziek van ons Polen. Je bezwaart je voortdurend met herinnering, gast. Met een cementzak van 10 kilo op je rug. Is dat al niet zwaar genoeg? De dag is sneller om als je niet nadenkt. Als je niet elke dag op die kalender kijkt. Als je niet bij elke werfcontrole wegduikt. Als je niet constant de linde thuis hoger inschat dan de beuk die hier over de omheining groeit. Ook hier zijn bomen. Ook hier zijn meisjes. Wil je een man zijn, begin er dan een te worden, Rick. De mensen hier, hè. De mensen hier, die weten niet meer wat werken is. Die zijn vergeten hoe goed ze het hebben. En weet je, tussen ons, ik ben zeker dat wij niet dezelfde rechten hebben als onze collega's hier. Alles blijft zo'n beetje vaag. Ik zie hoe de mensen zo naar me kijken. Vol wantrouwen. Maar mij maakt dat niet uit. Mijn rug, die is van staal. Mijn handen, dat zijn kolenschoppen. Ik kan sleuren. Ik kan lange uren kloppen. En ik kan lachen met de
met de mopjes van de bouwers. Ook al begrijp ik ze niet helemaal. Maar lachen, hè, Wies, lachen, hè. Dat geeft me even het gevoel dat ik erbij hoor. En als ik zie hoe jij ook lacht, dan weet ik dat jij dat eigenlijk ook nodig hebt. En hoe ze naar mij kijken, hé, dat kan ik moeilijk ombuigen. Ik kan moeilijk gewoon vriendelijk knikken en glimlachen. En dan bloos ik. Dan bloos ik. En ik weet dat rode kaken mij sympathiek doen lijken. En dan vergeet ik Lubelski. En dan wordt mijn matras aan het elektrisch vuur. Even mijn thuis. Dan spreekt Lida Vlaams. En zijn alle kilometers verdwenen. En dan drink ik. Dan drink ik. En dan weet ik op voorhand dat het licht korter zal branden. En de nacht langer zal duren. Maar ik heb buikpijn. Wist? Ik heb buikpijn. Er zit een baksteen in mijn maag. En hier schijnt dat iets goeds te zijn. Riek, bakstenen verteer ik goed, maar het is de cement die op mijn maag weegt. We bouwen hier andermans huizen, maar dan denk ik aan het geld. We bouwen aan onze toekomst, Riek. Ja, ook ik verlang wel eens naar een pint zoals die in Lubelski in de kroeg geschonken wordt. Eén zonder schuim. Maar tot die tijd moeten we het doen met het bier van hier. En eerlijk. Na enkele glazen smaak je het verschil toch niet meer. Nee, het is beter om je af en toe eens over te geven aan die plezante momenten. Om eens uit de bol te gaan. Ja, dat is goed voor je moraal. En die Belgen, die weten inderdaad niet wat werken is. Om 9 uur beginnen en om 5 uur stoppen. Dan durf je die nog te klagen? Dat ze maar een half uur pauze krijgen. Hier gelden andere wetten. Alleen niet voor ons. Wij moeten onze mond houden. Wij moeten werken, anders worden we niet betaald. Wij moeten knikken, lachen en doorgaan. Maar ons krijgen ze niet klein, Riek. Geen cementzak is te zwaar, geen mop te flauw. Gisteren, hè? Gisteren werd ik weggestuurd. Gewoon weggestuurd van mijn werf. Geen Polen op mijn werf. En jij zweeg. Jij zweeg, jij bleef gewoon stil. En ik ook. Ik zei niets. Gewoon wegsloffen en wachten op morgen. Ik wil werken, maar dat telt hier niet. Ze bekijken me met vol wantrouwen. En als ik mijn naam zeg, leiden ze daar genoeg uit af om me volledig te doorgronden. Mijn rug is staal, Wies, is staal, ik heb het u al gezegd. Maar ik ben moe. Ik ben echt moe. De steken in mijn maag, die
die verspreiden zich. De baksteen is opgelost in het maagzuur. Hij reist door mijn lichaam, migreert, steekt grenzen over. Maar ik moet werken, wist. Ik moet werken. Ik kan onmogelijk naar huis schrijven, hè, zonder positief nieuws. Ik moet werken. Ik kan niet aan moeder vragen dat ze de groeten doet aan Lida van een werkloze. En jij had plezier. Jij had plezier. Ik hoorde het aan uw lach tijdens het drinken. Ik ken u. Wees. Ik ken u door en door. En die lach was oprecht. En dus hoop ik dat ik morgen zal opstaan met een lach die even eerlijk is. Maar nu heeft de pijn het op mijn mondhoeken gemunt. Stil zijn is het beste wat we kunnen, Riek. En nee, we hoeven geen vriend van de Vlaming te zijn. Als we op deze werf niet meer welkom zijn, gaan we toch gewoon naar een ander? Soms is het beter niet te schrijven, niet te spreken. Laat Lida maar denken dat het hier goed gaat. Zij heeft geen boodschap aan hij mee. Nee, wij moeten doordoen. Wij moeten meezingen met de groep, meebrullen met het koor, drinken van dezelfde fles. Niet opvallen, Rick. Je rug, die gaat het niet begeven. Het is je maag waar je moet voor opletten. Kracht komt vanuit de buik. Riek, ik had je al gewaarschuwd. Het zou beter zijn om met ons eens een fles vodka te drinken. Dat zou pas helpen. Je zou eens moeten weten wat er onder mijn lach schuil gaat. Maar daar wil ik het niet over hebben. Het komt goed, mijn vriend. Op het eind van het seizoen staan we thuis op de drempel met gevulde zakken. En dan is alles mogelijk. Denk daaraan. Het lachen zal zoveel makkelijker gaan. Mijn armen stopten. Zomaar. Pijn in mijn rug. En geen gevoel meer in mijn vingers. En 10 kilo cement op de grond. En Olaf. Onze Olaf. Olaf die naast de kerk van Lubelski woont. Olaf die ons hielp om de papieren in te vullen. Die ons naar hier bracht, die ons naar hier gelokt heeft. Onze Olaf die keek gewoon de andere richting uit. Afkeurend. En jij ook. Jij ook. Ik zag het. Ik zag het in je ogen. Ik hoorde het in het gelach dat me in mijn bed bereikte. Ik proefde het in die purema worst. Ze vinden dat ik stink.
naar opgeven, naar lafheid, naar luiheid. Ze vinden me zwak. Maar ik ben stuk. Ik ben gebarst. En ik vermijd de pijn door te dromen. Door te herinneren. En droom en herinnering vloeien samen. En die versmelten. En ik duik erin onder. En ik drijf erin mee. Ik herinner me met de liefde. Ik herinner me die wens om man te worden. Ik herinner mijn moeder. Mijn moeder en hoe trots, hoe ongelooflijk trots op me was. Ik herinner me werklust, strijdvaardigheid. Ik herinner me goesting. En als ik mijn ogen even sluit, dan zie ik Lida tussen ons in. Onder die lindeboom, in het gras, en met zicht op Lubelski. Dan ruik ik die heerlijkheid van toen. Dat verlangen. Maar ik ben bang. Ik ben zo bang. Ik ben bang dat ik thuis nooit meer terug zal zien. En ik probeer met mijn ogen dicht nog steeds Lida's gezicht aan te raken. Maar haar wangen zijn week. En ik zie uw baardharen, maar niet uw ogen. En ik voel uw vingers, maar niet uw handen. Er zit een baksteen in mijn maag en het doet verdomd veel pijn. Thuis is er niet meer. Geen Lida, geen moeder, geen Linde. Enkel verkavelingen en half afgewerkte huizen, een taalgrens en lindbebogen. Gesloten deuren, ongastvrij ontvangst. En kilte in een land dat eigenlijk net iets warmer hoort te zijn dan het onze.